Dirk gaat iets vertellen wat hij heeft. Hoi jongens, ik heb deze bij de Beurspleinen gekocht in Rotterdam. En dit is een Pikachu dumpling. Ja, en die gaan we openmaken vandaag. Zo ziet hij eruit. Nu gaan we testen wat erin zit. Deze moet je gewoon erop glijden. We gaan hem nu openmaken. Oké. Een Pikachu. Oh, mag ik voelen? Dit is het. Ik heb een Pikachu. En kijk, heel even kijken wat erin zit. Het zit Moet je in beeld laten zien. Oh ja, ik ben er super blij mee. Doei!